Goedenavond, zondag 18 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. De jury heeft gekozen voor Entre deux mondes. Tijdens de 24e editie van filmfestival Film by the Sea waren in totaal 8 prijzen te verdelen. 3 ervan waren speciaal voor Zeeuwse filmmakers. De beste korte documentaire, de beste fictiefilm en de beste lange documentaire. Die laatste werd gewonnen door Sebastiaan en Matthias Hoekman met hun film Eindelingen over een biodynamische boerderij waar al het werk nog met trekpaarden en de hand gebeurt. Te gek, want dit is onze eerste lange documentaire. En eigenlijk was de grote prijs al dit festival dat hij iedere dag uitverkocht is. Maar als dan de naam genoemd wordt door een jury, dan doet dat, ja. Dan maak je wel een sprongetje. Dan maak je hart wel een sprongetje, ja. Yes. De prijs voor beste fictiefilm ging naar Rudy Brekelmans Sex Cells. Ook Omroep Zeeland viel in de prijzen met de korte documentaire 5 uur en 35 minuten... door verslaggever Remy Oppeneer en cameraman Olaf Gideonsen. Sherin van Anrooy uit Capelle heeft bij het wereldkampioenschap tijdrijden in Australië zilver gewonnen in de beloftecategorie. De uit Capelle afkomstige wielrenster hier links moest alleen Vittoria Guazzini uit Italië voor zich dulden. Het verschil was wel fors in de tijdrit over 34 kilometer, bijna 2 minuten. Op het afgelopen EK waren de rollen nog omgedraaid toen Van Anrooy Europees kampioene werd. Zaterdag rijdt Van Anrooy nog de wegwedstrijd bij het WK voor elite vrouwen. Je zit hier op de Pieter Zeeman. Hoe vind je het hier op school? Ja, eigenlijk best wel leuk als ik eerlijk ben. De sfeer is best wel goed. Heel leuk. Vertel eens, wat vind je er leuk aan? Het is een mooie school, leuke mensen hier, gezellig. Daarom is het hier leuk. Ja, leuk. Wat vind je er leuk aan? Ja, gewoon de pauzes. Reacties van leerlingen van de Pieter Zeeman in Zierikzee. De middelbare school opende in januari de deuren van het nieuwe gebouw. Samen met een andere lesmethode met maatwerk voor leerlingen zorgde het voor veel meer aanmeldingen dan verwacht. We zijn gegroeid. We hebben zo'n 40 tot 50 leerlingen meer dan de prognose aangaf. En dat is natuurlijk echt heel mooi. Het Pieter Zeeman had jarenlang een slechte naam. Kinderen kozen sneller voor Goes, Middelburg of Middelharnis. Nu zitten hier 875 leerlingen. Wat weet jij van Tsubi? Is het huidige gebouw, ook al is het hartstikke nieuw, wel toereikend? Dat is een kritische vraag. Dat heeft altijd te maken met het concrete schooljaar en hoeveel leerlingen je in leergroepen kwijt kunt. En als dat ergens fout loopt, dus dat we klem komen, dan zijn de partijen die willen dat hier onderwijs is bereid om daar met elkaar naar te kijken. Dus ik heb er vertrouwen in dat dat dan ook gebeurt. 13 oktober is de officiële opening van de school. Domburg staat deze dagen weer in het teken van jazz tijdens het Jazz by the Sea Festival. Het evenement bestaat inmiddels 30 jaar en dat is bijzonder. In Nederland zie je dat een heleboel oude stijl jazzfestivals verwateren. Om de dood eenvoudige reden dat het is oude stijl, het wordt door ouderen gespeeld. Het op de duur moeilijk om aan orkesten te komen. Toch lukt het de organisatie ieder jaar weer. Het festival trekt jaarlijks zo'n 20.000 bezoekers. Het is echt oude jazz en dat is gewoon echt een ritme wat gewoon heel geliefd is bij een hoop mensen. Ja, en zeker bij ons. Ik hou van jazz. Wij komen van Oosterhout en daar hebben ze ook altijd een jazzclub gehad. Fantastisch en gratis. Ja, dat wil toch ook veel zeggen, hè? Ja, toch? Of ze nog 30 jaar doorgaan, kan Hendriksen niet beloven. Ten eerste wordt het steeds moeilijker om festivals te organiseren vanwege de regelgeving en noemt het maar op. Maar de eerstkomende 10 jaar zie ik nog wel dat het oude stijl jazz in Domburg blijft. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat zit er in jouw uitzending? Zometeen in een nieuwe uitzending van Omroep Zeeland Sport aandacht voor 3 voetbalwedstrijden. Hoek tegen Sparta Nijkerk in de 3e divisie en in de 4e divisie 2 duels. Odin tegen Goes, Topper en Kloetingen op eigen veld tegen Spijkenisse. Verder aandacht in de uitzending
Voor de start van de waterpolo-competitie, DZK uit Vlissingen tegen Sassenheim. En ook het basketballen is begonnen. Je ziet beelden van BC Vlissingen in de mannen eerste divisie tegen het tweede van Weert. Tot zo! En ook vandaag hadden we een tijdje behoorlijk buiig weer. En soms waren er ook flinke buien, met donkere luchten natuurlijk en een vrij stevige noordwestenwind. En het was vanochtend ook behoorlijk koud. Er blijft wel kans op een enkele bui, vanavond en ook vannacht. Er komen wel meer opklaringen en de wind neemt landinwaarts af. Minimumtemperatuur van 10 tot 13 graden. Morgen overdag is het allemaal een stuk kalmer. Er is een meest matige noordwestenwind, aan zee soms nog windkracht 5. Er zijn vrij veel opklaringen met wat stapelwolken en her en der valt nog een bui. De temperatuur is ongeveer gelijk aan vandaag. Dinsdag wordt het allemaal echt kalmer, met een zwakke tot matige wind, vrij veel zon en hooguit een enkele kleine bui en temperaturen van 16 naar 17 graden. En woensdag en donderdag zijn dan vrij zacht, met zonnige perioden, zwakke tot matige wind uit zuidwest tot zuid. Dat betekent kans op mistbanken in de nacht en ochtend, maar ook maximumtemperaturen van 17 tot lokaal 20 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.